Het was zondag een drukte van belang bij de opening van dierenuitvaartcentrum Venray. Onder grote belangstelling werd het bord met de naam door initiatiefneemster Ria van der Heijden onthuld. Vervolgens konden de bezoekers een kijkje nemen in het gloednieuwe gebouw. In maart ging op bedrijventerrein Vennedreef in Oostrum de eerste schop in de grond. Amper 4 maanden later werd het dierenuitvaartcentrum geopend. Nou, het is een dierenuitvaartcentrum en dat wil zeggen, je kunt afscheid van je diertje nemen. En het is ook tevens een crematorium, dus gelegenheid om te cremeren. Kan ook als mensen kiezen voor begraven, maar dan gaan we naar een natuurbegraafplaats in Grashoek. Waar ze dan eventueel begraven kunnen worden als de mensen dat willen. Maar dan kunnen ze wel eerst hier afscheid nemen. Wij halen de poes, kat, wat het van huisdiertje het ook is, op bij de dierenarts of bij de mensen thuis. Meestal weten ze van tevoren wel wanneer, want alle dieren krijgen een spuitje. Euthanasie is meestal toch de weg. Dus ze weten wanneer dat gaat gebeuren. Dan is het beste, neem van tevoren even contact op, dan en dan gebeurt het. En wat voor een tijdstip willen ze mensen dat die opgehaald wordt. Dus dan halen we hem op bij de mensen thuis. Of ze kunnen zelf hierheen komen en hem zelf meebrengen. Ria is een hondenliefhebster. In 2013 ging ze op zoek naar de mogelijkheden om een dierenuitvaartcentrum te starten. Ik heb in het humane uitvaartwereld gezeten en dat vond ik een hele fijne wereld, zo moet ik het zeggen, heel fijn om te doen. En ik ben ook altijd met dieren bezig geweest. En dan komt je eigen hond, ik ben een hondenmens dan, te overlijden. En dan ga je kijken, wat wil je ermee doen? Je wilt ook niet bij dierenarts achterlaten dat hij naar de structuur gaat, maar je wilt toch iets doen. Nou, dan is de oplossing, vind ik, cremeren of begraven. En cremeren dan, welke mogelijkheid je ook kiest, of je het alleen wilt, het diertje, of toch met meerdere wilt laten cremeren. Dat is iets goedkoper natuurlijk, maar dan kan geen as terugkrijgen. Als je alleen gecremeerd wordt, dan kunnen ze de as mee terugkrijgen. Ja, en die twee dingen samen eigenlijk, dieren en al in de humane wereld, dat bracht me op dit idee toen mijn eigen hond kwam te overlijden eigenlijk. Van ben je gaan kijken waar wat zit. En toen dacht ik, hier is nog wel een plekje vrij, wat een mooie gelegenheid voor mij is. Zelf woont ze in Boxmeer, maar daar was geen goede locatie. Omdat in Roermond en Nijmegen al een dergelijk centrum is, wilden ze ergens centraal tussen die plaatsen een uitvaartcentrum voor dieren openen. Het werd de Vennedreef. In het dierenuitvaartcentrum kunnen mensen afscheid nemen van een huisdier. Al is het kanariepietje, het ratje, het huisratje, het muisje, eigenlijk alle dieren. Dus dat maakt niet uit. Het is geen paardencrematorium, dat niet. Paarden kunnen we niet cremeren. Het is de oven geeft een gewicht tot 100 kilo dat we kunnen cremeren. Mensen kunnen dat afscheid helemaal zelf naar wens invullen. Tijdens het open huis werden alle mogelijkheden toegelicht. Dierenuitvaartcentrum Venray ligt aan de Vennedreef 14 in Oostrum tussen de Wansumseweg en de Witte Venne.